De gezondheid en vitaliteit van onze inwoners is belangrijk. Wij stimuleren iedereen, van jong tot oud, om gezond te leven, om te blijven bewegen, om mee te blijven doen. Dat geldt ook voor mensen met dementie. Samen met de Friesland en GGD Friesland zet de gemeente Zuidwest-Friesland zich in om onze regio zo dementievriendelijk mogelijk te maken. Zo kunnen ouderen zo lang mogelijk met goede kwaliteit van leven in hun eigen omgeving blijven wonen. Alle samenwerkende organisaties binnen Vitale Regio Friesland organiseren activiteiten om mensen toch zo lang mogelijk vitaal te laten blijven in de samenleving. Medewerkers en vrijwilligers kunnen een training volgen, zodat wij ook meer inzicht krijgen in mensen met dementie, zodat we ze ook veel beter kunnen helpen en er voor ze kunnen zijn om ze een plekje te bieden in de maatschappij, dat ze zo lang mogelijk kunnen blijven functioneren. Het is heel erg belangrijk dat mensen met dementie mee kunnen blijven doen in de maatschappij en ook het gevoel krijgen dat ze van waarde zijn. Dat geldt voor jou en voor mij, geldt voor iedereen eigenlijk. En dat kun je doen door in de maatschappij te participeren, bijvoorbeeld door vrijwilligerswerk te gaan doen, ergens koffie te schenken of iets anders. Maar in ieder geval door met mensen om te blijven gaan. En als die omgeving zich wat aanpast aan die persoon, dan is voor iemand met dementie nog heel goed een hele mooie tijd van te maken. Nou, ik ben heel blij dat ik dagelijks alles nou wat doen kan. Ik word er wel mee geholpen. Begin naar de Alzheimer's Café, begin nog hier en daar wel heen. En mijn man helpt me en ik maar. Zo blijf ik dus in een running. Mensen met dementie of Alzheimer hebben echt behoefte aan om gewoon als mens behandeld te worden. Niet als een ziek persoon, maar als mens.